Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Aan Tafel, fijn dat u er weer bent. En we zitten vandaag in natuurboerderij ondersteboven. Ik ben er ook een beetje van ondersteboven. Hartstikke leuk hier. En mijn gast die is artistiek directrice van het Zeeland Nazomerfestival. En de 25e editie daarvan, die barst dit jaar los tussen 29 augustus en 6 september. En die strijkt neer in de Hedwigepolder in Zeeuws-Vlaanderen. In een geheel nieuwe vorm. Welkom, Anne Haxelmans. Ja. En nou laat ik beginnen met een felicitatie, want het is de 25e editie. De 25e editie, Ja. Bijzonder hè? Ja. Dat is een zilveren jubileum. Ja, absoluut. En het is bijna een onmogelijke vraag, maar zou je die 24 jaar hiervoor, zou je die eens een beetje kunnen samenvatten in een paar zinnen? Van wat is het Zeeland Nazomerfestival nou? Nou, het Zeeland Nazomerfestival is een heel feestelijk gebeuren voor een heel groot, warm publiek met voorstellingen op de meest unieke plekken doorheen heel de provincie. Ja. Dus dat is eigenlijk de kern. Locatie, theater eigenlijk. Ja. Of breder dan theater, want er gebeurt van alles natuurlijk. En voor de 25e editie hebben jullie gekozen voor een nieuwe vorm. Wat houdt dat in, die nieuwe vorm? Ja, die nieuwe vorm die heeft te maken met dat we gaan landen op één plek. En eigenlijk één plek en één thema centraal stellen. En dit jaar is dat inderdaad, je zei het net al, de Hedwigepolder. En het is fantastisch om in dat gebied te mogen gaan vertoeven. En er komt een hele mooie locatievoorstelling op een boerderij in een, ik vind dat een prachtig landschap. Ik zelf kom uit Antwerpen, dus elke keer vlakbij. Maar elke keer als ik die oversteek maak en je komt hier in die ruimte en ook in een gebied waar dat er eigenlijk heel veel geschiedenis hangt, verhalen hangen. Het ene al een beetje woeliger dan het andere. Maar waar dat we super warm ontvangen zijn ook, dus dat is heel fijn. En welke plek is het? Nou, het is in Nieuw-Namen en daar heb je naast de dijk van het park de boerderij liggen, waar dat we de voorstelling gaan spelen en waar dat we ook een heel programma rond gebouwd hebben. Ja. Oké, dus is dat dan eigenlijk in de buurt van Prosperdorp, moet ik het zeggen? Ja, inderdaad. Een beetje ertussenin, zeg maar. Ja. Net niet over de Belgische grens, maar net... Zo net wel. Als je voor de mensen die het gebied daar een beetje kennen, je hebt daar op een gegeven moment de panoramaheuvel in het park liggen, eigenlijk daaraan. Oh, die hoek. Een mooi plek inderdaad. Ja, dus we kunnen niet beter zitten. Ja. Even, want ik vroeg net eventjes van probeer 24 jaar samenvatten in een paar zinnen. Nou, locatietheater door de hele provincie heen. Maar voorheen was het wel op verschillende locaties, verschillende voorstellingen tijdens één editie. Ja. Nu kiezen jullie ervoor om op één plek te gaan zitten en één thema te hanteren. Ja. Waarom eigenlijk? Was die oude formule, was die sleets geworden? Nee, die was niet sleets, maar dat heeft ook te maken met dat we onze landelijke subsidies kwijt zijn. En dat wil zeggen dat we het met minder geld moeten doen. Mm-hmm. En het goede daaraan is dat je, dat je even terug naar binnen moet kijken en denken, oké, wie zijn wij nu echt? En dan kom je bij je kernwaarden uit. En dat heeft te maken met dat locatietheater. Dat heeft ook te maken met dat hier zo'n prachtige, goede verhalen liggen die het waard zijn om verteld te worden. En dat, vandaar die keuze eigenlijk. Okay. Ja. Dus het is... de kernwaarde locatietheater, maar dan nu beperkt tot één plek. Ja. En wat is daar dan het voordeel van dat je op één plek gaat zitten? Want voorheen zat je op... Ja, toen zaten we, als je de vorige editie, vorig jaar, toen zaten we op 13 locaties doorheen de provincie. Van de watertoren van Axel tot de haven in Ierseke. Dus dat is inderdaad een verschil. En wat dat we nu merken is dat de verbindingen die we aangaan, want door te landen op één plek kun je ook je samenwerkingen
echt intensief gaan voeren. Dus, focussen, zeg maar. Ja. Okay. En dus we werken samen met bijvoorbeeld de voedselbron. In Grauw. Ja, in Grauw. Die gaan mee het streekdiner verzorgen. Daar hebben ze al ervaring mee. Ja, dat doen ze zeker. inderdaad al. Ja. Ja. En we gaan met het Grenspark samenwerken. We gaan met de Maalderij De Hoeve in het Prosperdorp samenwerken. We gaan nog met andere stakeholders samenwerken. Ja, en dat is iets wat we voorheen ook al deden. Dat we het gebied waar dat we zitten, het is niet van we komen met heel circus en ups en we zijn weer weg. Nee, we willen echt wel iets kunnen betekenen op de plek waar dat we staan, maar dat doen we nu eigenlijk veel nog intensiever. Ja, Okay. ja. Even naar de locatievoorstelling, hè? Want het gebied waar je gaat staan, dat is het gebied wat ook centraal staat in het boek van Dit is mijn hof, van Chris de Stoop. Ik heb het toevallig gelezen, maar ik denk dat een heleboel kijkers dat niet hebben. Zou je heel kort kunnen vertellen waar dat boek over gaat? Ja, zeker. En waar dus ook de voorstelling over zal gaan? Ja, het boek van Chris is een heel meeslepend en authentiek verhaal over een boerenfamilie die echt de gevolgen draagt van de onderwaterzetting van de Hedwiegepolder. En dat is ook een politieke context. Hè? Maar bij hem ging het niet over de Hedwiegepolder, toch? Het was die polder daarnaast, dacht ik. Van de Belgische wij brengen hem dan, onze schrijver Koen brengt het dan zo over. Brengt het naar de Hedwiegepolder. Maar het heeft daar wel allemaal echt mee te maken. Dus de grote systemen die zaken beslissen en waar je dan als kleine werkende man de gevolgen van ondervindt. En hij heeft een heel schoon verhaal geschreven over een familie. En je hebt de boerenzoon die weg is gegaan, de boerenzoon die is gebleven, de moeder die ook het erf bewaakt als een moederkloek. Zo, En de zoon die is weggegaan, keert terug. En dan moet je elkaar terug proberen te vinden in een gezin wat er niet meer was, in een boerderij. Herinneringen die anders geworden zijn. Twee verschillende levens die bij elkaar komen. Ja. En jullie verplaatsen dat dan naar de Hedwiegepolder, omdat dat eigenlijk vergelijkbaar is. Ja. Hoe denk je... laat ik het nog even anders zeggen. Ik ga even een citaat voorlezen van de regisseur van de voorstelling, Lynn Schutte. Ja. Want die zegt over de locatie het volgende. Op die plek voel je meteen, dit is een landschap dat steeds stiller wordt en je helpt om te vertragen. Je ziet de schoonheid van het boerenleven, maar ook hoe die wordt verdrongen door industrie. Dat contrast is schrijnend. De voorstelling gaat over mensen die hun plek verliezen in hun familie en op hun land. Ja. Wat ik me afvroeg, wat vind jij van dit gegeven? Van deze ontwikkeling, zeg maar, die plaatsvindt? Want het is nogal een ontwikkeling. Er was ook veel protest tegen, zowel aan de Belgische kant, maar zeker ook aan de Nederlandse kant voor de Hedwiegepolder. Ja. Wat vind jij? Wat vinden jullie als Zeeland Nazomerfestival van die ontwikkeling? Maken jullie een statement eigenlijk met deze voorstelling? Nee. Vertel. Nee. Kijk, het is enorm fascinerende materie, hè? Omdat je beweegt je in eigenlijk een complex verhaal. Hè, waarin dat de grote spelers hun eigen agenda hebben, waarin dat de kleine spelers evenzeer hun eigen agenda en hun levens hebben. En dat botst met elkaar. En dat heeft ook keihard gebotst met elkaar. Ja, hè, en dan zie je wat voor een heel complex spanningsgebied dat oplevert. Een vooruitgang die niet te stoppen is. En de levens die daar echt heel erg door beïnvloed worden. Maar Chris de Stoop neemt in zijn boek wel stelling. Ja. Die zegt heel duidelijk van, het is allemaal flauwekul. En die natuurontwikkeling die ze daarvoor terugbrengen, jongens, schei uit, dat is geen natuur. Nee. Ik herinner me één stuk uit het boek, dat ging over dat ze een eilandje gecreëerd hadden voor de vogels. Ja. En op een duur kon de vos daar naartoe. En toen gingen de natuurmensen de vos bestrijden. Ja. Alsof de vos geen natuur is. Nee.
kan me het nog levendig voorstellen, dat stukje. Ja, en als je ook echt zelf daardoor geraakt bent, hè, dan sta je ook en terecht met heel wat emotie en wel een statement in het verhaal. Wat wij als productiehuis proberen te doen, is door middel van die locatievoorstelling om die verschillende perspectieven eigenlijk te laten zien. Dus wij nemen geen standpunt in. Wij zeggen niet, die is goed, die is fout, het zit zus of het zit zo. En voor ons gaat het ook echt om de schoonheid van het alles. Om dat doorheen de kieren van dat woelige debat en het gevecht en alles dat is geweest, om toch echt ook te kunnen zeggen van hey, dat ambacht van die boerensector, dat is iets schoon. Net zoals een natuurbeleving ook iets mooi kan zijn. Ja. En net die spanning en die verschillende perspectieven, dat proberen we eigenlijk te openen. Dus jullie zoeken aan de ene kant de nuance, jullie zoeken verschillende perspectieven. Ja. Maar de spanning, die zie je wel, die voel je wel, maar iedere kijker die kan zijn eigen perspectief kiezen. Feitelijk, daar komt het dan op neer. Ja. Oké. Ja. Mooi. Even toch nog over van, hoe denk jij dat het gaat landen? Want dat hele verhaal van die ontpoldering van de Hedwigepolder, dat was nogal een dingetje hier in Zeeuws-Vlaanderen of eigenlijk in heel Zeeland. Ja. De strijd is gestreden, het is gebeurd, zeg maar. Ja. Maar hoe denk je dat landt, zo'n voorstelling? Nou, we hebben gemerkt in de vele gesprekken die dat we met de bewoners ook van het gebied hebben gevoerd, dat het gevoel is er nog, hè. Dat is zo. En er zijn er ook heel veel die toch een pagina hebben omgeslagen vanuit wat dat je zegt van het is er, we moeten ermee omgaan. En ze vinden het heel bijzonder dat we met die voorstelling daar komen. Ja. Oké, dus zij waarderen het wel dat jullie juist misschien geen stelling nemen, maar gewoon laten zien, dit speelt er allemaal. En met name ook wat je net zei, om die schoonheid ook te laten zien van het gebied. Oké. Nou, ik ben heel benieuwd ik ga zelf ook zeker komen. Ja, fijn. Jullie bieden naast die locatievoorstelling, bieden jullie ook een verdiepend programma, hè? Ja. Wat houdt dat in? Ja, nou we zijn super enthousiast geraakt. Toen we contact opnamen dat ik hier ging komen, toen hadden we de locatievoorstelling en het verdiepend programma. En dat heeft te maken met dat er een nagesprek met Lynn en Chris komt. We hebben een hele mooie film van Jos de Putter, Die Schone Dag die komt. Maar ondertussen hebben we ook andere voorstellingen er omheen geprogrammeerd. Okay. En dat zijn kleinschaligere producties die ook op die boerderij plaatsvinden. En die ook, want dat weten we nog maar pas in het Prosperdorp. Een prachtig theatraal dorp met die ene dorpsstraat. En dan op het einde staat er die kerk. En in die kerk komt er een heel schone Bachmis die dat we gaan doen. We hebben ook wandelingen die we samen met het Grenspark gaan doen. Dus, en al die voorstellingen hebben wel met de thematiek te maken. Dus je moet je inbeelden dat je heel wat kunt gaan combineren. Dus dan kun je bijvoorbeeld zeggen, ik maak er een dagje uit van. Dat wou ik vragen, inderdaad. Kun je er dan op één dag eigenlijk alles doen? Ja. Nee, je kan niet op één dag alles doen. Okay. En ook niet alles is op elke dag het geprogrammeerd staat. Maar je kan echt combinaties maken. Dus dan kan je bijvoorbeeld in de namiddag naar iets met boeren gaan. Van Bureau Pees. En dan kun je blijven eten. En dan 's avonds de voorstelling kijken. Of naar een heel beeldende comedyvoorstelling van Bambi gaan. Die tot op de bodem gaan. Of het Vlaamse gezelschap Houthakkers. Dus zo zijn er hele mooie combinaties te maken. Je kan ook een proeverijwandeling doen. Dus we hebben voor elk wat wils. Ja. Dat is echt de verdieping heb je dan gezocht. Want al die voorstellingen die hebben ook met die thematiek te maken. Dus dan, maar vanuit een heel andere invalshoek en met een heel andere vorm. Ja, we hebben ook een heel schone expo, de Bietensaga van Janne van Gielst hangt er ook. Is een foto of schilderij? Ja, foto's. Ja, prachtig werk ook. Ja. Wauw. Ja, die film Het is een schone dag geweest van Jos de Putter, die herinner ik me nog heel goed van toen die uitkwam. Over verstilling gesproken. Bizar. Ja.
Dus dat sluit heel mooi aan bij hoe Lin het omschrijft. Hè? Dat je die verstilling ook van het zo. Dus ja. Oké. Jullie maken veel gebruik van vrijwilligers ook, hè? Om alles in goede banen te leiden. Want het zijn veel voorstellingen. Er komen mensen uit alle hoeken van de provincie en uit België, kan ik me ook voorstellen, komen er naartoe. Ja. Mensen moeten parkeren, die moeten wat eten, noem het allemaal maar op. Hebben jullie nog mensen nodig eigenlijk? Ja, wij zijn altijd met open armen. We hebben een fantastische club van vrijwilligers. En ook heel trouw gedienden, waarvan sommigen zelf al een jubileum kunnen meemaken. Zo. En het is, maar er is altijd welkom. Ja. Oké. We zullen straks ook nog een e-mailadres of zo tonen waar ze jullie kunnen bereiken. Hey, tot slot, hè, want dit is wel een uithoek. En ik zei net even, mensen komen met de auto, maar niet iedereen heeft eigen vervoer. Ja. Of mensen willen misschien ook eens wat drinken. Jullie organiseren ook busvervoer. Klopt. Hoe zit dat in elkaar? Ja, dus dan heb je verschillende bussen die vanuit verschillende locaties vertrekken. En er is ook een bus voor Zeeuws-Vlaanderen. En dat is bus 4. En die gaat dan via Sluis en Terneuzen en nog een paar tussenstoppen. En dat is fantastisch, lijkt me. En dat staat ook allemaal op jullie site? Dat staat allemaal op de site. Okay. Ja. En ook vanuit andere delen van Zeeland komen ook nog bussen, zeg maar. Ja, klopt. Ja. En dat is heel goed, want ik zou eigenlijk iedereen willen aansporen om met die bus te komen, want dat scheelt dan weer parkeerplek. In dat verstilde landschap daar. Er is wel plek genoeg, maar ik snap dat je het zegt. Nee, maar het is gemakkelijk. Ja, super. Nou, Anne, ik wou je bedanken voor je verhaal. Graag het enthousiasme. En ik ben heel benieuwd of jullie keuze, of die ook aanslaat bij het publiek. Ik denk het wel als ik het zo hoor, maar dat gaan we zien. Aan de kaartverkoop te zien is er enthousiasme. Ja, dus dat is heel fijn. Dat is heel goed om te horen. Beste kijkers, ik zou zeggen, ga dat zien. Het is een prachtige, unieke voorstelling, of eigenlijk voorstelling hebben we net gehoord, een totaalprogramma. Je kunt er meerdere dagen van maken, dus misschien kun je slapen hier in de buurt, allemaal geen probleem. In ieder geval is het een unieke voorstelling op een unieke plek. En dan kun je eens gaan kijken wat er allemaal in de buurt ook nog is. Tickets die kunnen gereserveerd worden op www.zeelandnazomerfestival.nl en daar staat vast ook een e-mailadres op waar mensen zich kunnen melden als vrijwilliger. Ja, absoluut. En alles van de bussen, de andere voorstellingen, de vrijwilligers, alles staat erop. Alles staat daarop. Ja. Prima. Nou, blijf kijken. Ik ga jullie daar zien en tot de volgende keer.